In 2020 moet jou het volle minder gas en elektriciteit van kolencentrales broeken. Dus net in je huis of stritten, maar een hele wenweek moet nou dagelijk energie-neutraal worden. Bewoners sluiten een 20-jarig contract aan met de gemeente, maar ze hadden dan geen energiekosten meer. Dat bespaart, want die kosten zullen de komende 10 jaar verdubbelen en voor een gezin op wel 4.000 euro in het jaar uitkomen. Wij proberen daar een antwoord op te vinden, terug nou in te grijpen, met partijen uit Friesland, de bouwers en de installateurs, om te bezieken nou te investeren. Dat kan over tientallen miljoenen euro's gaan, om die energierekening A, een beetje naar beneden te krijgen, maar B, te bevriezen, zodat die 20 jaar lang hetzelfde is. Bij nijbouw worden de huizen al energie-neutraal online. Bij bestaande bouw is dat wat dreger. Wat we wel willen is huizen isoleren. We willen uiteraard met zonne-energie aan de gang. We willen met green gas aan de gang. Het green gas ontwikkeling in Friesland is enorm in ontwikkeling. Het gaat over tientallen miljoenen kubus die de komende jaren geproduceerd worden. Het gaat ook over geothermie. Bij geothermie wordt warmte op 3 kilometer diep uit de grond hellen. Maar het wetter van 110 graden kan een hele wenweken verwarmen worden. In Leeuwarden komt dat toevallig heel goed uit, want op een redelijk geringe diepte zit je een hele protte warmte. Volle meer dan dat wij olie en gas eigenlijk in de grond hebben. Dus dan kunnen we tientallen jaren daar min of meer gratis gebruik van maken. Ex-ziekenhuis MCL had interesse voor warmte. En de gemeente praat met woningcorporaties en bouwbedrijven. Na het vinden van de eerste wenweek is het de bedoeling dat er meer volgen.